Ook deze keer hebben wij weer een overheerlijk maandgerecht. Deze keer gaan wij aan de gang met een kalfsvezerik die we paneren in de bloem. Vervolgens doen we daar wat groenten bij, zoals asperges, groene asperges, witte asperges, kleine boontjes en bosbeen. Dat garneren wij af met wat truffelchips en wat overheerlijke sla. Lijkt dit gerecht hier nou een lekker gerecht? Kom dat dan komende maand bij Asteria proberen. Eet smakelijk!